Hairfestfest presenteert Hairspray, de musical die gaat over rassenscheiding in de jaren 60. De musical wordt opgevoerd ter ere van het 10-jarig jubileum van de opleiding Kunst en Multimedia hier aan het Noorderpoort. De leerlingen worden bijgestaan door enkele professionals zoals Karin Noeken om er een groot succes van te maken. En als jij maar nog te Wie speel jij in het stuk? Ik ben Corny Collins, de presentator van de show Hairspray. Ik ben gecast voor deze rol omdat, ja, ik weet niet precies waarom, maar iedereen is eigenlijk, ik vind het heel lastig. Nee joh, dat geeft niet. Hairspray, hoe hoort het mij? Ooit gevraagd door haar lach, door haar geld. Nou ja, Hairspray, dus geef me nog gas. Bus in je tas, want je haar kan die snelheid niet aan. Een van de grootste rollen, hoe is dat? Eng, dat is heel eng. Ja, ik had nog nooit geacteerd dus ik stond in één keer op een podium voor heel veel mensen. En het was ook eergisteren de eerste keer en ik dacht van, oh nee, hoe ga ik dit doen, dacht ik. Maar het is wel gelukt. En waar gaat Hairspray over? Hairspray, nou, het gaat een beetje over de jaren 50 in Amerika, waarin blank dacht dat zij alle rechten hadden en zwart eigenlijk geen rechten zouden hebben en die kwamen in opstand. En daar gaat deze musical ook over. Heb je het idee dat je iets toe kunt voegen aan hun opleiding als professional? Ja, dat denk ik wel. In de zin van timing dingetjes of grapjes. Of ik improviseer heel veel nog in de voorstelling, waarin de anderen allemaal vrij veel vaste tekst hebben. Mag ik een beetje ouwehoeren? En daar moeten ze op reageren en hoe doen ze dat? Dus in die zin is het wel heel leuk om daar een beetje bij te mogen zijn. Ik ben de dochter van Velma van Tussel en zij is de producer van de show, de Corny Collins Show, waar ik in dans. En ik ben een ontzettend verwend kreng en ik ben een echte rasechte bitch to the max. Ik heb eigenlijk met de paplepel ingegoten gekregen dat wij donkere mensen niet mogen, dat het ongedierte is, dat wij daar niet dichtbij in de buurt moeten komen. Dus ik ben eigenlijk niet zo'n heel leuk lief persoon. Hoe is dat om dat te spelen? Heel raar. Ik heb in het begin best wel veel moeite mee gehad. Omdat ik gewoon de dingen die ik uitkraam zijn gewoon zo ontzettend racistisch. Dat ik echt dacht van, dat wil ik helemaal niet zeggen. Maar je zit in een rol, dus dat doe je dan gewoon. En uiteindelijk groei je er wel in. En ik geniet er nu ook gewoon van. Omdat, het is gewoon leuk om dat te spelen. En je krijgt er... ik word er gewoon heel enthousiast van. En ik voel me er lekker bij. Het zijn allemaal studenten. En er zijn een aantal professionals aan verbonden. Om ook die uitwisseling tot stand te brengen tussen de professional en de student. Heel bijzonder project met van eerstejaars, tweedejaars tot vierdejaars en van acteur tot vormgever tot technicus. Hoe belangrijk is het voor de leerlingen om dit te doen? Heel erg belangrijk, omdat je heel lang naar een resultaat werkt. En wat ik heel leuk vind, is dat ze groeien in alles wat ze doen. Dus in hun persoonlijkheid, maar ook in hun werk en in hun dans en in hun zang. Ja, ik heb alleen maar heel enthousiaste reacties gehoord van mensen die echt laaiend enthousiast zijn en echt helemaal flabbergasted uit de voorstelling komen. Wat ik mij natuurlijk heel goed kan voorstellen. Ik vind het zelf ook heel erg fantastisch. We zijn ook fantastisch trots en het is echt een heel, heel erg top product geworden en een erg professioneel product vind ik ook. Ook enthousiast geworden. De musical Hairspray is nog tot 2 juli te bekijken.